toekenning voor opname stamboek, eventueel sterverklaring. De jury, onder voorzitterschap van Jan Hellings, dat is Ulrike Weisner en Ellen Ree, zullen in deze baan de jury zijn.
ik stond er wel. Ja, die van Jan. Van Jan en de... Ja, dadelijk. 10 voor 11. Ja, twee dan een derde. Zo is het. Ja, kan mij vinden ook een goed spelen. Nee, niet 85. Ja, en... En de 9. Jouw oud en en ik kreeg hem ook niet. Wat doen ze eigenlijk in een kliniek? Eigenlijk in alle hoeken afremmen en weer aanzetten. Ja, wel op. En weer aanzetten. Er staat meer informatie, hè? Dus, nou, ik heb ooit te doen met de filmbrenner. Want als ze net en die tegen die houden ingaan, dan pak je wel even een doek. Je ziet ook wel van die jongens die durven, hè. Praatjes heb ik wel, maar dan nou het weer aan het top. Ja. Mooi.
Freule krijgt een tweede been. Ik zeg, ik moet hier opletten, maar zo. Te laat weer. Ja, dat hoor ik al net. Ik weet niet, dat ga ik nog doen. Nou, dat zijn bedragen genoeg. Goedemorgen. We zijn hier gestart in baan 2 met rubriek 5. We hebben paard nummer 76 in de baan. Een modern gebouwd paard. Goede bovenlijnen, goede romprichting, ook voldoende lang gelijnd. Het rastype, even een sprekend hoofdje, ook lichte hoofd-halsverbinding. Kon iets meer lengte hebben in de hals. Het beenwerk heeft wel hardheid, kon wel correcter gesteld zijn, zowel in de voorbenen als de achterbenen. De stap, dus toch vandaag een beetje het hekelpunt. Daar heeft hij wel moeite voor de goede tact en de regelmaat te vinden. Blijft hij een beetje kort en gespannen. In een draf waardeert hij zich wel op, heeft hij veel ruimte erin. Gaat hij mooi opwaarts, mocht het achterbeen nog iets meer onder het lichaam plaatsen, dat hij makkelijker het schakelend vermogen krijgt. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Voor een hogere waardering willen we toch meer kwaliteit in de stap zien.
En de eerste premie is een feit. Catalogus nummer 44, chapeau van de zaalroeper. En hij is heel band met een fabriekmoeder, stermoeder, stersportmoeder. Gefokt in eigendom bij Greet Hendriksson bij in Zuid. Van harte proficiat. En chapeau. En het is goed om te weten, want er gisteren natuurlijk ook een aantal keuzes gebeurd zijn. Daar is toen één eerste premie gevallen bij de Hengstkeuzes, dat was catalogus nummer 11, de tweede kunstring. En bij de Nenkeuzes was het een eerste premie reken. Er waren zelfs wel 7 eerste premies, waarvan er 4 uitgenodigd zijn voor het kampioenschap vanmiddag. Dat zijn de nummers 16, 18, 19 en 22. Dus dat is wel een mooie kampioenschap zal het worden vanmiddag. Oké, ja.
Rubriek 5. We hebben weer 2 paarden terug voor primering. We beginnen met nummer 77. Een paard dat voldoende rastype heeft, een sprekend hoofdje, veel behang erop heeft. De hals hadden we graag iets meer kap gezien, hij had een beetje onderhals. In de bouw heeft hij is hij voldoende lang in het lichaam, maar aan de beleiding kon hij wat sterker aan de aansluitingen zijn. Heeft een lang kruis erin, beenwerk, heeft een goede hardheid. Hij is wel wat rechtgesteld in het achterbeen. De stap heeft hij goede ruimte, voldoende tak erin. Mocht daarbij nog iets meer souplesse tonen. In de draf heeft hij ook voldoende ruimte en kracht, maar blijft hij toch wat te veel op de voorhand. Hadden we graag wat dragend vermogen gezien. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan op kop geplaatst nummer 75. Mary die goed in het rastype staat. Een voldoende sprekend hoofd. Ook veel lengte in de hals. Mocht daarbij iets meer neklengte hebben. In de bouw ook voldoende lang gelijnd. De rug is voldoende sterk. Beenwerk is rechtgesteld. Ook voldoende hardheid. Paard stapt nu ook met terugkomen ook heel makkelijk. Mooie ruimte erin, goede takt in. Veel souplesse erin, mooi over de rug. Dat heeft hem opgewaardeerd. In een draf heeft hij ook goede ruimte. Heeft hij een iets hoog ritme, maar wel voldoende schakelend vermogen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een 2e premie. Eigenaar gefeliciteerd. Ja, dan in deze ring de uitslag van Veulen nummer 39. Veulen die iets lang gelijnder
We zijn begonnen met rubriek 6a. Het paard nummer 79 in de baan. Paard dat goed in het rastype staat, lange hals heeft, ook goed gevormd. Het hoofd is ook iets lang, mocht iets edeler zijn. In de bouw is hij wel hoogbenig en voldoende lange lijn. We missen de aansluitingen in de bovenlijn. Daar doet hij wel week aan. Beenwerk is ietsje stijl gekoot, kon nog iets meer hardheid hebben. De stap heeft hij wel voldoende ruimte en een voldoende souplesse. In een draf mis je nog een beetje de kracht, blijft hij op een voorhand, missen we het dragende vermogen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
van de eerste merrieveulen, nummer 53. Een goed ontwikkeld merrieveulen met heel veel rasuitstraling, ook veel lek in het voorbeen, verticaal hout. Een veulen met een goede schouderligging, ook een groene sterke bovenlijn. In het beenwerk zou die iets correcter mogen zijn, is erg koelhachtig in het achterbeen. In de stap laat hij een hele korte pas in, die nog iets de tak mist. In draf maakt hij voldoende houding en legt het voorbeen ook voldoende uit, maar zou iets krachtiger in het achterbeen mogen doortreden. Veulen krijgt vandaag vanwege de stap een derde premie.
Ja, want ik denk dat ik dan weer een keer ga, dan kan ik gewoon even kijken.
Een veulen geboren op 2 april, een goed ontwikkeld royaal veulen met een lange hals die wel iets verticaler gesteld mag zijn of iets edeler in zijn hoofd moet zijn. Veulen met een voldoende bovenlijn of voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk en het fijn beenwerk of lang gekookt beenwerk. In de stap blijft hij erg kort, zal het voorbeen verder weg mogen zetten, ook meer buiging tonen in het achterbeen. In draf maakt hij een voldoende houding en met name in de tweede ronde ook voldoende buiging in het achterbeen met voldoende kracht. Vullen krijgt een tweede premie.
Ja, nu gaan we verder met de eerste groep 3-jarigen. We hebben hier 6 paarden terug voor premiering. We hebben de nummer 79 opgenomen in het stamboek en nummer 81 was afwezig. We beginnen met nummer 78. Dat is een merrie die goed in het rastype staat, mooie front erop heeft, ook een sprekend hoofdje. En de bouw is die sterk in de beleiding, hij is wel wat neerwaarts gebouwd, ook fractie strak in de rug. Beenwerk heeft goede hardheid, hij is ietsjes week gekoot in de voorbenen. De stap heeft hij voldoende ruimte, voldoende tact, hij blijft een beetje gehaast, mocht er iets meer ontspanning in vinden, iets meer souplesse tonen. En een draf heeft hij ook voldoende ruimte, maar blijft hij te veel op de voorhand. We willen toch meer een dragend achterbeen zien. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan hebben we nummer 82, is een hoogbenig paard dat voldoende lange lijn is. Kon wat sterker in de middenhand zijn. Een rastype heeft hij een lange hals, ook wel verticaal geplaatst, en iets onderhals. Beenwerk heeft voldoende hardheid, hij is wel iets gehoekt in de achterbeen. De stap heeft voldoende tact, blijft een beetje afgepast, mocht daarbij iets meer souplesse tonen. Stapt ook ietsjes uit de heupen. Een draf heeft hij goede ruimte, hij heeft wel een krachtig achterbeen, maar hij blijft toch een beetje neerwaarts draven. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan hebben we nummer 85. Qua rastype stak er deze een beetje bovenuit. Een heel mooie royale voorhand, mooi gevormde hals, sprekend hoofd, ook een lichte hoofd-halsverbinding. In de bouw is hij voldoende lang gelijnd, ook een sterke bovenlijn, een beetje kort in de middenhand. Wel voldoende lengte in kruis. Beenwerk heeft een goede hardheid, hij is vrij gehoekt in het achterbeen, heeft grote hoeven. De stap heeft hij voldoende ruimte, maar hij heeft toch wel moeite voor de goede tak te houden. En een draf mist hij op het moment nog de kracht en de gedragenheid. Heeft hij niet altijd, heeft hij soms wel moeite voor de goede regelmaat vast te houden, maar gezien zijn goede rastype en bouw wordt het vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. En nummer 84, paard dat goed in het rastype staat, mooie voorhand heeft, edel hoofdje, ook een heldere blik erin. In de bouw is hij voldoende lange lijn, kon in de middelhand een fractie sterker zijn. Beenwerk is goede hardheid, ook correct gesteld. Paard heeft een vlijtige stap met voldoende souplesse in het lichaam, ook in een draf, veel lossigheid, goede techniek in de benen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster met een 2e premie. Dan hebben we het paard nummer 83. Paard dat modern gebouwd is, lang gelijnd, ook sterke bovenlijn heeft. Het rastype een mooi sprekend hoofdje erop heeft. De hals is goed gevormd, hij is wel wat horizontaal gesteld. Beenwerk heeft een goede hardheid, ook royale hoeven. Het achterbeen is een fractie rechtgesteld. De stap heeft hij goede ruimte, heeft hij ook... Als hij zich ontspant, een goede tact. Hij houdt daar wel een beetje de rug vast. In de draf heeft hij ook goede ruimte erin, goede beentechniek, gaat mooi opwaarts. Mocht daarbij iets meer souplesse in de rug hebben, iets meer schakelend vermogen hebben, maar wel goede techniek. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek ster met een 2e premie. Dan op kop geplaatst nummer 80. Dat is een mooi langgelijnde merrie, heel goed gebouwd. Ook goed een rastype, mooie royale voorhand. Het hoofdje kon een fractie edeler zijn. Beenwerk heeft veel hardheid erin. Fractie gehoekt in het achterbeen. Paard als je ontstapt
ontspant, dan krijgt hij een goede stap erin met goede ruimte en tact erin. In een draf is hij lichtvoetig, gaat hij ook mooi opwaarts, heeft hij voldoende schakelend vermogen. Ook dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd.
alleen de dames willen balanceren. Maar ja, dan moet Fleur, oh nee, het is Fleur. Ja, Fleur, dat is gewoon van Ruben. En ik heb niet, we staan ook wel ongeveer. Maar in ieder geval, vind jullie wel in ieder geval van Arno, jongen, help meeschap. Dus de deelnemers van rubriek 2b Ja. en ik kunnen naar de baan. Zonder weet We dat. lopen daar een beetje voor op het schema, maar nu bent u hier, kom met uw deur. Niemand anders zou kunnen vertellen. Hoe eerder hoe beter, misschien nu nog redelijk Kunt vol. goed. Tot dadelijk. Dus graag naar de baan.
Het was dan mensen voor 2012. Dit waren die konden dan.
Magenstad krijgt de eerste prijs.
landweer. Ja, hij ging goed. Oh. Ja, die waren inspannen. Oh, goed. De hartzakker nummer 51, geboren op 11 maart. Lang geleid Keulen, ook een
zou gewoon komen, dan wordt
We hebben hier 6 paarden in de baan. Alle paarden zijn teruggekomen. Op zich is dat al een goed resultaat. We beginnen met paard nummer 90.
Paard dat correct gebouwd is. Ook voldoende lengte in het lichaam, een beetje strak op de ruglijn. Een trastype mocht hij iets meer oprichting hebben. De hals is wat horizontaal geplaatst. Het hoofd is voldoende sprekend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, wel ietsjes gehoekt in het achterbeen. De stap heeft hij goede ruimte, voldoende souplesse. Mocht daarbij nog iets meer kracht ontwikkelen in de draf. Blijft hij wat te veel op de voorhand, hadden we hem toch graag iets meer zien reizen. In de voorhand dan iets meer op het achterbeen zien komen. We hebben ook een iets hoog ritme daarin. De paard wordt gezien in een goede exterieur en een goede stap opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we paard nummer 91. Paard dat goed in het rastype staat, royale voorhand heeft. Ook, veel front erop, ook een lang gelijnd dus. Hij is wel wat neerwaarts gebouwd. De rug kon ook een fractie sterker zijn. Beenwerk heeft goede kwaliteit. De stap is toch af en toe een beetje kwetsbaar. Heeft hij wel goede ruimte, maar is niet altijd taktvast. De draf moet hij ook iets meer op het achterbeen komen. Heeft hij wel voldoende ruimte en voldoende kracht, maar hadden graag iets meer dragend vermogen zien. Dit paard wordt ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we paard nummer 92. Nog een heel jeugdige merrie. Ook mocht iets rijker in de bespiering zijn. Verder wel correct gebouwd, modern gebouwd. Goede bovenlijn erin. Een trastype, veel front erop. Het hoofd is voldoende sprekend. Beenwerk is rechtgesteld. Ook goede hardheid. De stap heeft die goede ruimte. En ook voldoende takt erin. Mocht daarbij iets meer kracht ontwikkelen. In een draf loopt hij ook technisch goed opwaarts. Met goede ruimte erin en voldoende takt. Mocht daarbij iets meer kracht nog ontwikkelen. Totaliteit wordt dit paard opgenomen in stamboek ster met een tweede premie. We hebben paard nummer 86. Paard dat goed in het rastype staat, mooie voorhand heeft, een luxe opdruk. Mooie lichte hoofd-halsverbinding. En de bouw voldoende lang gelijnd. Kon iets sterker in de middenhand zijn. Kruisje heeft een goede lengte, maar is wel wat hellend. Paard heeft voldoende kwaliteit in het beenwerk. Ook voldoende rechtgesteld. Paard dat heel makkelijk stapt, veel losheid toont en ook een goede ruimte daarin maakt. Goed ontspannen stapt. In de draf heeft hij ook goede ruimte. Blijft hij een beetje op een voorhand, mocht je ook net iets meer over de rug lopen. In totaliteit wordt het paard opgenomen in stamboek ster met een tweede premie. Paard nummer 88. Dat is nog een rassige merrie. Een royale voorhand, hoofd is voldoende sprekend. Het is een langgelijnde merrie. Lang kruis erin, goede sterke rug. Beenwerk heeft veel hardheid, is ook correct gesteld. Hij staat wel met de hoeven ietsjes op de tenen. De stap heeft voldoende ruimte, ook voldoende kracht. Mocht erbij iets meer souplesse tonen in de draf, maakt hij een goede houding. Heeft hij voldoende kracht, mocht erbij iets meer souplesse tonen, iets meer schakelend vermogen. Maar wel technisch goed. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek ster met een tweede premie. Dan op kop geplaatst nummer 89. Merrie die goed in het rastype staat, lange hals erop heeft, voldoende sprekend hoofd. De bouw heel correct gebouwd is, mooi evenredig, goed, sterk in de aansluitingen, goede romprichtingen. Beenwerk is rechtgesteld met een goede hardheid. Paard dat ook heel makkelijk stapt. Elke pas is mooi raak, mooi ontspannen, ook in een draf. Vertrekt hij mooi op het achterbeen, klimt er mooi in, kan makkelijk schakelen. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek ster met een eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd.
Keulen krijgt de derde premie. Dat is niet zo. Groter. Er was nog een eerste premie gevallen, die was even ontschoten, maar dat was catalogus nummer 60, Chic van Dynamic. En tijden uit een Omer Stermerrie, gevochten in eigendom door Maurice in Wadenooi. Van harte proficiat met Chic. En deze met haar eerste premie. Voor eigenaren die zo gelukkig zijn dat ze een veulen hebben met de eerste premie, graag even wachten tot het einde van de ochtendkeuring. Dan wordt bekendgemaakt welke van deze eerste premies worden uitgenodigd om deel te nemen aan het
hellend in het kruis. Heeft Veulen beschikt over heel fijn beenwerk. Is wel iets gehoekt in het achterbeen. Zou ook in de afloop van het voorbeen iets correcter mogen zijn. Veulen beschikt over een takmatige en voldoende ruime stap. En Veulen wat zich in draf heel erg opwaardeert met een opwaartse draf die heel veel souplesse en lichaamsgebruik laat zien. Ook heel veel techniek in het achterbeen. Veulen loopt met heel veel balans en kan schakelen. Veulen krijgt een eerste been. Nee. Die zit zo al. Ja. Ja, dat denk ik ook. Ja. Dan 4 jaar geleden gebeurd. ga je daar anders doen je dan weer. Nee, dan moet je zelf dus kloppen lang. Straks de Amazone en zit er achteraf. Ik denk dat deze nu straks is die zone. Ja. Je bent nooit op een bedrijf. Nee.
lijn zou in de bovenlijn wat geslotener mogen zijn. Vullen heeft ook een helmkruis. Vullen beschikt over fijn beenwerk wat misschien iets correcter gesteld mag zijn. In de stap laat hij voldoende tact zien, maar mist daarbij toch nog iets de buiging en de kracht. Zelfs zien we terug in de draf, maakt wel voldoende houding, maar moet krachtiger doortreden met het achterbeen. Vullen krijgt daar een derde been. Nee, als je iemand hebt, als je ligt van iemand in het wit die ergens. Ja, ja. Maar ja, met inspannen. Ja, we hebben het erg moeilijk. Ja. Ja, ik heb de hele weekend daar verloren, ja, dus ja, ik... Ja. En
ik krijg ze alles niet, dus hun, maar dan zijn ze zo goed. Zo weet ik het ook nog niet, hè. Dat is gevaarlijk, hè. Ja, dat is een broesje. Ja, die ballen in zorgen de merken op kunnen me half inspannen. Nee, ik ben er niet. Dan moet je gewoon in zijn grond kunnen komen. Ja. Hoe goed is het in mijn hoofd?
tussenin gingen misschien. Misschien is het ook niet gekant, want Ja. het is niet Ja, gekant. dat klopt niet. Dat is waar. Nee, we alleen maar tussen een brandje. Dat doen we altijd, dat soort wermen. Dan moet de huisstof als en dan meteen kappen. Hoewel er zijn er twee die niet gekapt zijn, maar ik weet niet welke. Of een jeent hebben we wel gehad, want dat viel er midden, die konden wel.
maar aard nog iets mooier als kleur.
Oké, de derde groep 3-jarigen. We hebben er toch nog even overheen moeten kijken. Er zijn toch wel wat aandachtspunten. Die hebben we even de tijd gegeven dat de paarden goed tot rust kunnen komen. We beginnen met paard nummer 93. Paard dat goed in het rastype staat, royale voorhand heeft. Ook lang gelijnd dus. Kon wel wat sterker in de rug zijn. Beenwerk voldoende rechtgesteld. Mocht iets meer hardheid hebben. De stap, dan blijft hij toch een beetje afgepast. Moet hij ook wat taktvaster zijn. En draf waardeert hij zich wel op. Maakt hij voldoende ruimte en voldoende kracht. Mocht hij nog iets meer dragend achterbeen tonen. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek. Met een derde premie. Dan nummer 97. Dat is een heel goed gebouwd paard. Mooi opwaarts gebouwd. Goede bovenlijn erin. Goede schouderpartij. Ook rijk front erop. Mooi gevormde hals. Fractie zwaar. Beenwerk kon hij wel wat karakter in de voorbenen. Ook iets meer hardheid. De stap. Dan blijft hij toch een beetje zoekend. Moest hij ook wat taktvaster zijn. Dat zien we ook een beetje terug. In de draf heeft hij wel goede houding. Gaat hij wel wat opwaarts. Maar we missen toch het vermogen in het achterbeen. Dit paard wordt ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 99. Is wel een voldoende jeugdige merrie. Ook modern gebouwd. Voldoende rassig. Is iets ielig in de hals. Beenwerk kon qua standen iets karakter zijn. De hardheid is voldoende. De stap is hij nog wat zoekend. Mist hij nog wat de kracht. Wat taktvaster zijn. Wel voldoende ruim. In een draf maakt hij wel goede houding. Heeft hij voldoende gebruik van het achterbeen. Dit paard wordt ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Beenwerk en de stapkwaliteit moeten toch iets hoger zijn. Dan hebben we nummer 94. Dat is een jeugdige merrie. Die voldoende rastype heeft. Mocht iets meer kap hebben. Ook iets meer neklengte zou niet misstaan. Verder voldoende lang gelijnd. Ook hoogbenig. Een fractie neerwaarts. De stap, ja, daar blijft hij toch een beetje druk. En vindt hij zijn ritme niet. En een draf maakt hij wel voldoende ruimte en voldoende kracht, maar hadden we toch graag ook iets meer zweefmoment gezien. Ik denk dat op het moment een beetje in zijn hoofd ook speelt dat hij zijn ontspanning niet vindt. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 98, dat is een lang gelijnde, sterk gebouwd paard. Ook goed in het rasteam bestaand. Veel front erop, lange hals erop. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, is wel vrij gehoekt in het achterbeen. Heeft vandaag toch wel wat moeite in de stap voor de goede tak te vinden. Een draf maakt hij wel goede houding, heeft hij wel goede ruimte en voldoende kracht. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Ook hier moet de stap toch overtuigender zijn. Dan nummer 96 is een voldoende rassige merrie. De voldoende lengte in de hals, mocht iets meer kap hebben. In de bouw ook voldoende correct gebruikt. Goede romprichting, mocht iets meer beenlengte hebben. Het paard heeft een vlijtige stap, goede ruimte erin, voldoende souplesse en takt erin. Ook in een draf die voldoende ruimte heeft en een goede houding. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek ster met een tweede premie. Dan hebben we op kop gezet nummer 95. Dat is een lang gelijnde, sterk gebouwd paard. Ook goed in het rastype staand. Correct beenwerk eronder. Een stap die goede takt heeft, goede ruimte erin heeft met een goed krachtig achterbeen. Ook in een draf gaat hij mooi opwaarts met goed achterbeen erin. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek ster met een eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd. Twee eerste premies.
grote dik. Intensieve aardje, niet? Intensieve. Ik heb neergezet tegen Alexander, ik zei, die wordt er af en toe een beetje strooien gesteld. Lange stam. Je wilt niet veel meer. Die zou je niet laten zien. Floortje kan ik verder. Nu horen dat hij dat de rente over. Ja, dat gaat ook in. Dat is er iets mee gedaan, die nieuwe. Nee, stel al even. Meer zo, dat durf ik uit. We zijn in baan 2 gestart met rubriek 7. De stambokmer is voor graadverhoging. Paard nummer 100 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft, voldoende front, heeft veel behang. In de bouw hadden we hem graag iets langer gelijnd gezien. Ook wat meer voorbeenlengte zou niet meer staan. Rug is voldoende sterk, beenwerk. Voldoende hardheid, is ietsjes gehoekt in de achterbeen. Is ook wel wat nauw. De stap heeft hij voldoende kracht en ruimte met een goede takt. De draf heeft hij wel een hoog ritme, blijft hij op een voorhand. Missen we toch een dragende achterbeen voor een premiering, dus vandaag geen premiering.
Hè? Was je aan? Weet niet. Paard nummer 101 in de baan. Paard dat voldoende lange lijn dus. Goede bovenlijn erin heeft. Ook goede rondrichting. Trastype is ook voldoende. Lange hals. Mocht wat meer kap hebben. Ook ietsjes onderhals. Het hoofd is voldoende sprekend. Het beenwerk heeft voldoende hardheid. Is wel rechtgesteld in het achterbeen. Is ook iets nauw in de voorbenen. De stap, ja, missen we vandaag toch de kracht en ook de lossigheid. We hadden ook meer spronggebruik daarin willen zien. Soms wel moeite met een goede tak te houden. En eraf is wel voldoende, heeft hij voldoende ruimte, voldoende houding. Maar hadden we ook graag iets meer kracht vanuit het achterbeen gezien, iets meer dragend vermogen. Dit paard wordt vandaag ook niet gepremeerd gezien de kwaliteit van de stap toch iets beperkend is.
graag Emper nummer 68 naar de baan. Emper nummer 68 naar baan 1. Wacht op nou. Super.
welke veulens er vanmiddag naar het kampioensring mogen komen. Dat is het hengsteulen catalogus nummer 44 en van de merrieveulens catalogus nummers 33, 58, 59 en 60. Dus het hengsteulen 44 en de merrieveulen 33, 58, 59 en 60. En daarmee hebben we twee hengstveulens voor de kampioenskeuring. Hengstveulens dat gisteren een eerste premie kreeg, dat was catalogus nummer 11. En dan nu dus catalogus nummer 44. En van de merrieveulens van gisteren hebben we er ook 4. Dat waren de nummers 16, 18, 19 en 22. Dus we hebben 8 merrieveulens in de kampioensring en 2 hengstveulens. Degene die dus de veulens met die eerste premie en uitnodiging voor de kampioenskeuring hebben, die graag klaarstaan om 1:15, 1:30 of aan het aangepaste tijdstip dat ik nog zal rondroepen. Inmiddels is het 1:15, we zijn nog niet klaar met het programma, dus ik denk dat we een kwartiertje uitlopen. Het zal in ieder geval om 2 klaarstaan. Dank je. En ook de deelnemers van gisteren, graag even melden bij het secretariaat dat je aanwezig bent. Dat is wel zo handig voor de ringmeesters. Dank. In baan 1 zijn de enters, daar hebben we de voorlopige opstelling tot 69, gevolgd door 68. Voorlopige opstelling. De uitslag van de rubriek Enters, kort geplaatst en tweede plek nummer 68. We beginnen onderaan nummer 68, een goed ontwikkeld enter die ook nog een voldoende jeugduitstraling heeft, een hoogbenige enter met die iets eerder in zijn hoofd kan, ook iets onderhals eruit drukt. Wel een correct gebouwde enter met ook droog beenwerk, is iets vol in het voorbeen en iets gevoegd in het achterbeen. In de draf laat hij veel ruimte zien met een goed achterbeengebruik.
Het zou iets correcter in de bewegingsafloop in het voorbeen mogen zijn in de draf. En dat zien we met name ook terug in de stap. Wel een stap met voldoende ruimte, maar zou iets krachtiger door mogen stappen. Maar is in de voorbeenafloop in de stap moet hij correcter. Dit enter krijgt vandaag een tweede premie. Nou, kort geplaatst in deze rubriek nummer 69, ook nog een heel jeugdig langsgelijnd enter, die iets edeler in haar hoofd mag zijn, maar wel met een lichte hoofd-halsaansluiting, ook heel veel lengte in de hals heeft. Een enter met veel voorbeeldenlengte, ook een correcte schouder en een correcte bovenlijn. Zou iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Dit enter beschikt over hard en droog beenwerk, is ook iets gehoekt in het achterbeen. Een enter met een hele takmatige en ruime stap, die ook een hele lichtvoetige draf laat zien. Misschien nog iets opwaartser mag lopen in de draf, maar wel met veel buiging in het achterbeen. Dit enter krijgt vandaag een eerste premie. Nou, bij de enters een mooie eerste premie.
Sorry hè. Dat is paard hè. Ik zeg net tegen haar. Dat is vorig jaar al. Jerry!
merrie met een goede bovenlijn, die iets minder hellend in het kruis mag zijn, die voldoende droog in het beenwerk is, iets Franse stand in het achterbeen, stapt wel met heel veel ruimte, maar zou iets actiever mogen doorstappen. In de draf laat hij hetzelfde beeld zien, heeft wel veel buiging in het achterbeen, maakt ook veel ruimte, maar zou voor een eerste premie iets meer balans en schakelijk vermogen laten zien. Dus voor dit Twenter vandaag een tweede premie. Nu gaan we verder op baan 2. We hebben de 4 tot 6-jarige sterrenmerries. We hebben hier 6 paarden gekeurd. Alle paarden zijn terug op tal gezet. We beginnen met paard nummer 102. Paard dat goed in het rastype staat. Mooi sprekend hoofdje heeft. Veel behang. De hals hadden we graag iets verticaler geplaatst zien. In de bouw is hij wel lang gelijnd, goed schouderpartij, ook een lang kruis erin. Mocht in de romprichting iets meer opwaarts zijn, zou wat mooier zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, fractie recht achterbeen. De stap heeft hij voldoende ruimte en tact, mochten we daar toch bij iets meer kracht en souplesse zien. In een draf heeft hij wel genoeg kracht vanuit het achterbeen, ook genoeg buiging in het achterbeen, maar blijft toch wat op een voorhand. We hadden hem graag iets meer zijn reis en nog iets meer in balans zien komen. En daardoor geen uitnodiging voor het CK. Dan hebben we nummer 104. Ook wel een rassige merrie. Met een sprekend hoofdje erop. Ook goed gevormde hals, veel behang. Ook een fractie horizontaal in die hals. Is een paard dat lang gelijnd is met een goede bovenlijn. Beenwerk is voldoende rechtgesteld. Mocht daarbij iets meer hardheid hebben. De stap is hij ruim en ook goede souplesse erin. En een draf heeft hij ook wel goede actie in de benen. Voldoende lichtvoetig. Maar gezien de kwaliteit vandaag in het beenwerk, geen uitnodiging voor de CK. Dan hebben we nummer 107. Dat is ook een moderne merrie, hoogbenig. Staat goed in de verhouding, ook voldoende in de beleiding. Paard dat rijk in het front is. Beenwerk heeft een goede kwaliteit, hij is wel wat gehoekt in het achterbeen. Paard dat een vlijtige stap heeft, mooie ruimte erin pakt en ook goede ontspanning erin vindt. Ook een draf met een goed achterbeen, dan maakt hij veel houding in de voorhand. Deze krijgt een eerste premie en uitnodiging voor het CK. Dan hebben we nummer 108, ook een hoogbenige merrie, modern gebouwd. En ook een rastype, voldoende mooi front erop. Mocht daar iets meer luxe opdruk hebben. Beenwerk is rechtgesteld met een goede kwaliteit. Paard dat ook makkelijk stapt. Ook in de draf goed achterbeen erin heeft en heel makkelijk kan schakelen met veel draagvermogen. Krijgt ook een eerste premie, een uitnodiging voor een CK. Nummer 105, ook een sterk gebouwd paard. Een royale schouderpartij, sterke bovenlijn, ook een lang kruis. Een fractie neerwaarts. Paard dat goed in het rastype staat, goed gevormde hals heeft, wel een fractie horizontaal in. Met sprekend hoofdje en veel behang. Beenwerk is correct gesteld. Ook een actieve stap met een goede tact erin. Een draf met een goed gebruik van het achterbeen en een goed zweefmoment. Ook deze een eerste premie, een uitnodiging voor het CK. En op kop geplaatst nummer 106. Een heel complete merrie. Lang gelijnd, sterk gebouwd. Goed in de verhouding staand. Ook rijk in het rastype. Royale voorhand erin. Met correct beenwerk. Een hele vlijtige stap. Mooi soepel door het lichaam. En ook een draf met veel veer en veel zweefmoment. Mooie verruiming in de passen. Dus ook een eerste premie en uitnodiging voor een CK. Eigenaar, gefeliciteerd. Het is een
mooi resultaat. 4 merries met een eerste premie en een uitnodiging voor een keuring. Dat zijn trouwens 106, ook 105, 108 en 107. En dan 104 en 102 die voor dit helaas steeds niet lukte.
Oké, we zijn toegekomen aan rubriek 9. We hebben 1 deelnemer, paard nummer 109. Paard dat goed in het rastype staat. Royale voorhand heeft, goed gevormde hals, ook een sprekend hoofdje. En de bouwoog voldoende sterk gebouwd dus. Goede schouderpartij, rug is voldoende sterk. Kruis heeft een goede lengte, wel ietsjes hellend. Beenwerk voldoende rechtgesteld, een beetje grof. Op dit moment de stap is een vlijtige stap, goede tak erin, goed door het lichaam. En een draf, hij maakt ook wel houding, heeft wat actie in de benen, maar mochten we toch graag iets meer ruimte erin zien en iets meer schakelend vermogen. En aangezien daardoor geen uitnodiging voor het CK. P, 109. En dan gaan we verder
Oké, onze laatste groep, rubriek 10, de kroonmerries. We hebben hier 2 deelnemers. Het zijn 2 merries die zich heel goed gepresenteerd hebben. We beginnen met nummer 110, een hele rassige merrie. Die heel goed in het rastype staat, een mooie voorhand heeft. Mooi veel behang erop heeft, ook in de bouw correct gebouwd is. Mooi lang gelijnd, beenwerk goed gesteld. Fractie gehoekt in de achterbeen, een vlijtige stap heeft. Ook in de draf heeft hij goed gebruik van het achterbeen, kan hij makkelijk schakelen daarin. Krijgt een eerste premie en een uitnodiging voor het CK. Dan nummer 111, een hele jeugdige merrie nog. Ook een goed in het rastype stand, mooie voorhand erin. Is lang gelijnd, kon in de ruglijn een fractie sterker zijn. Goed gesteld beenwerk, ook een hele vlijtige stap. Mooi soepel door het lichaam, ook in een draf. Mooi reizen in die voorhand, opwaarts bewegend, met makkelijk schakelend vermogen. Een eerste premie en ook een uitnodiging voor het CK. Eigenaar gefeliciteerd.
Nogmaals, we willen graag in de betalingsvolgorde een rondje stappen, dan een rondje even de baan verlaten en dan één voor één een rondje draven. Dus nu in de baan, catalogus nummer 11. Catalogus nummer 11, Ambras No Name Frisians. En Alver. Jonge Alver uit de stermee van Chabri. Gevochten in eigendom door A.G. Robben uit Lodenstad. En de tweede, Hengstbeurders catalogus nummer 44, Chapeau van de Waalhoeven. Een Hilbrandzoon uit de bekende merrie van de Waalhoeven, sterk sportmerrie. En dit is een merrie van Uldrik, gevochten in eigendom. Margreet Helmrich van waarbij uit Zuideren. In de baan blijft nu nummer 11 en die zal zich presenteren en een rondje dragen. Eigenlijk is het onvoorstelbaar dat een sterk dier bij de Dan ook weer een rondje dragen voor Chapeau van de Waalhoeven.
komen ze terug in het catalogus-volgorde en aan de jury is het dan om te bepalen wie het beste hengsteulen is en het reserve beste hengsteulen. In ieder geval altijd vrij. Ja, bedankt. 2 hengstveulens terug. Nummer 11 is gisteren gekeurd, nummer 44 vandaag. 2 mooie eerste premie hengstveulens. Ik ga er geen heel lang verhaal van maken. Kampioen wordt nummer 44, een hele chic hengstveulen met een hele actieve stap en ook een hele goede draf met een goed achterbeengebruik. En reservekampioen wordt dan nummer 11, een correct gebouwd veulen met een ruime stap, ook een ruime draf die vandaag reservekampioen wordt, omdat de kampioen toch iets actiever en iets meer buiging in het achterbeen liet zien in draf. Eigenaren, gefeliciteerd met dit prachtige resultaat. En dan is het tijd om de sheriff en de linten aan te hangen. En omdat beide veulens uit een stermerk komen, komen deze niet in aanmerking voor een bijzondere extra prijs, namelijk het beste veulen uit een stam of veulenmoeder. En daar zullen we dan bij de merrieveulens op terugkomen. Kampioen van de hengstveulens. Catalogus nummer 44, Chapeau van de Waalhoven, toepasselijke naam, Chapeau, Chapeau. Een Hilbrandzoon en geboren uit Merle van de Waalhoven, stamboek sterk, sportmerrie uit Uldrink, gefokt en in eigendom van de Greet Hendricks van Waarbij in Zuidergem. Linten aangehangen en de jury feliciteert de eigenaren. En voor de reservekampioen is er een mooie rozet. En natuurlijk ook de bloemen. En straks op de jaarvergadering is het ook een moment om dan voor beide een mooi kampioensbord in ontvangst te nemen. Leo. Hallo. Ja, supermooi. Er waren niet veel hengstveulens dit jaar, er waren heel veel afgemeld. Maar toch zijn er 2 mooie kampioenen uitgekomen. De kampioen catalogus nummer 44, Chapeau van de Waalhoeven. En catalogus nummer 11, Ambras No Name Frisian. Die hier met de prijs naar huis kunnen. Als alle foto's genomen zijn, dan doen we een ereronde. En dan hoop ik dat alle 8 merrieveulens voor het kampioen beste merrieveulen al klaarstaan.
En dan hebben we een mooi gevulde kampioensring met Merrieveulens. Want de Merrieveulens hebben het uitzonderlijk goed gedaan in deze keuring. Gisteren werden er al 4 uitgenodigd van de 7 eerste premiemerries die gisteren werden uitgedeeld. En vandaag waren er weer 5 merrieveulens met een eerste premie, waarvan er 4 zijn uitgenodigd. Het is een mooi gevulde kampioensring met 8 merrieveulens. Met een eerste premie. Waarvan er overigens ook nog 2 bij zijn die uit een stamboekmoeder komen. Dus die zullen achteraf nog een keer terug kunnen komen voor het beste veulen met een eerste premie uit een stamboekmoeder. Maar eerst gaan we voor de kampioen. Kampioen Merrieveulens, Schijndel 2024. En dat begint met totaalnummer 16, Antje van het Blokland. Een herrendochter uit een felle moeder, stermoeder, gefokt door Kees en Jet de Boer in Hoorn en in eigendom van Bakker in Kerkwerven. En dan kataas nummer 18, Alma van Stal Franken, een boetsdochter uit een Maaie stermoeder, gefokt door Franken in Deurningen en in eigendom van Rossen in Marenkessel. Op de derde plaats staat Cato van Stal Schreven, kataas nummer 19. Een oude dochter uit een Alwin Kroon sportmoeder, gefokt door Schreven in Weert. Kataas nummer 22, Auke van Hoeve Raamzicht, boetsdochter, Edwin stermoeder, gefokt door Beren in Meel. Nummer 33, Bente T, Hilbrands dochter, Beert stermoeder, gefokt door Tonen in Alen. En dan nummer 58, Gielke van de Berkenheg, een tierendochter uit een Bartele stamboekmoeder, gefokt door Schijven in Meijel en in eigendom van Stoeperij Bosdorp en Sint Antonis. Dus uit de stamboekmoeder en ook uit de stamboekmoeder bestaat nummer 59, Afke van Raamshille en Johannes dochter uit de tiende stamboekmoeder, gefokt door Vliesgouwen en Strijen. En dan tot slot betaald nummer 60, Chic van Dynamis, een tijdendochter uit een Omer stermoeder, gefokt en in eigendom van Maurice uit Waddenooien. En voor de jury staat betaald nummer 16.
dat is Antje van Kloplaan, gedaald nummer 16. Dankjewel Antje. En binnenkomt gedaald nummer 18, Alma van Stalsbanken. Dankjewel, allemaal van Stalsbanken. En dan willen we nu graag in de baan. Nou, nummer 19, Cato van Stalskreven. Dankjewel, Cato. En dan krijgen we binnen getouwens nummer 22, Auke van Hoeven, het raamzicht.
Dankjewel, Auke. Dan krijgen we nu gedrag nummer 33, band T. De band werd natuurlijk vanochtend gekleurd. De eerste 4 veulens zijn van gisteren. Die zagen we vandaag voor het eerst. En de veulens die niet verschijnen, dat zien we voor de tweede keer. Dat was Bente T. En dan komt nu binnen catalogus nummer 58. Gielke van den Bergen. Een tiende dochter. Dat was Gielke en dan komt nu binnen Afke van de Raadshille, de Johannesdochter.
Dankjewel, Aske. En dan de laatste van de achtste beurtkaart, nummer 60. Chic van Dinamis, de Tijgerdochter. Dat waren de 8 deelnemers aan het kampioenschap Beste Merrieveulen. Graag allemaal weer op getafelsvolgorde binnenkomen en rondstappen. En dan laten we aan de jury om het kampioen Merrieveulen Schijndel 2024 en het reservekampioen aan te wijzen. En tevens ook het Beste Merrieveulen uit een stamboek of veulenboekmerrie. En een speciale prijs die er voor het eerst in het leven is gewonnen. Ik geloof niet dat we eerder zo'n grote aantal deelnemers aan het kampioenschap Merrieveulen hebben gehad. 8 deelnemers. Nou, ik heb iets te doen. We zijn benieuwd. Ja, dankjewel. Een hele mooie groep Merrieveulen. Ook een hele kwaliteitsvolle groep die allemaal hun eerste premie dik verdiend hebben. Ik ga er niet een heel lang verhaal van maken. Ze hebben allemaal hun kwaliteiten. We hebben ik ga eerst de reservekampioen opnoemen. Een heel chic veulen met heel veel rasuitstraling. Met een hele vlotte stap. Een houding met heel veel, of een draf met heel veel houding en heel veel balans. Heel makkelijk en lichtvoetig. Reservekampioen van de Merrieveulens is nummer 33. Mag wel een beetje applaus voor komen, denk ik. Dan gaan we over naar de kampioen. Een heel langgelijnde, chic Merrieveulen met heel veel rasuitstraling. Die in de groep een hele ruime en correcte stap laat zien. Ook in draf heel veel houding maakt. Met heel veel balans en heel veel makkelijkheid loopt. Ook geen tempo nodig heeft, kan schakelen. Kampioen Merrieveulens is nummer 18. Eigenaren gefeliciteerd met dit kampioenschap. Dan is er nog een speciale prijs voor de
ingesteld door de Valkerijraad. En dat is het beste eerste premieveulen van een stamboekmerrie. In deze groep merrieveulens lopen 2 veulens die daarvoor in aanmerking komen. Dat zijn nummer 58 en nummer 59. En we hebben gekozen voor deze prijs nummer 59. Een veulen wat met een hele mooie houding loopt, ook een goed lichaamsgebruik laat zien. Een heel allround veulen. Eigenaren ook gefeliciteerd met dit resultaat. Dan stelt op als de kampioen Alma van stal Franke, de boetsdochter, gefokt door Franke in Deurningen en in eigendom van Rossum en Maan Kessel. Van harte proficiat met het mooie kampioensveulen, merrieveulen. En dan de reservekampioen Bente T, getrouwd nummer 33, de dochter van Hilbrand, gefokt en in eigendom door Tone in Aalen. Super proficiat. En dan natuurlijk ook het beste merrieveulen met een eerste premie uit een stamboekmoeder. Afke van Raapswille, getrouwd nummer 59, gefokt en in eigendom met familie Schrouwen in Strijen. Van harte proficiat. En natuurlijk zien we dadelijk dan heel graag terug in het jeugdkampioenschap direct aansluitend. De kampioen merrieveulens Alma van stal Franke en de reservekampioen Bente T. En dan natuurlijk het enter, wat een eerste premie kreeg vanochtend Jara van ons plekje, gedragsnummer 69. Die zal ook deelnemen aan het jeugdkampioenschap. Als alle foto's gemaakt zijn, felicitaties gegeven, bloemen uitgedeeld, prijzen opgehangen, dan willen we graag beginnen met een ereronde. Dus als dan de eigenaren de baan weer willen verlaten. Dan hebben we nu een mooie ereronde met 3 kampioenen.
Jan Alles dochter heeft vandaag een eerste training en beweegt naar sterkte van de dag. En dan natuurlijk de reservekampioen Bente T. De Hilbranddochter van de familie Kronen in Adem, reservekampioen Merkbeuk. En dan kijken we natuurlijk nog een keer naar onze kampioen, Merkbeuk, Schijndel 2024, allemaal van Stalsbanken. En dochter van Hoed, die we daar straks nog in de baan zagen. Applaudisseer nog een keer. Ik kan er niet aan het maar niet genoeg van hebben. Overal uit een stamboekstermoeder van Jesse, gefokt door Moens in Aagtenkerken en in eigendom van Kleven uit Tjeberg en Hestergaarden, Beek en Donk. Ja, dat was dus vanochtend van de Enters en de Twenters de enige die de eerste training kreeg en is daarom hier in de baan om mee te doen naar het jeugdkampioenschap waaraan Enters het Merkbeulen kampioen en reservekampioen Merkbeulens en de beste Enters en Twenters deelnemen.
en dan moeten ze natuurlijk allemaal nog een keertje doen. Dus nu is Bente Teding in de baan. Nou, we zijn net al natuurlijk ons kampioentje Alma van Stal Franken. Ja, het kost toch wel wat kruim. Kijken of ze het blijft doen. En dan zijn we natuurlijk benieuwd naar Jaren van ons plekje. Ze heeft vanochtend de eerste training gehaald. Gaat ze zich nu weer opnieuw bewijzen. Dan komen we weer allemaal binnen op campusvolgorde. En dan horen we graag van de jury wie de kampioen, jeugdkampioen, Schijnel 2024 wordt. En wie de reservekampioen zal zijn. Ondertussen staan de deelnemers aan de tuinfabriek klaar om daarna de baan in te nemen. En moet de terreincommissie even een tentje verwijderen uit de baan. Dan volgt hier de uitslag van het jeugdkampioenschap van deze fokdag. De strijd tussen de twee veulens en het enter. Ze hebben zich ondanks de hitte alle drie goed laten zien in deze kampioenskeuring. Maar vandaag zijn toch de veulens de baas, die lopen eruit. Jeugdkampioen wordt nummer 33. En reservekampioen kampioen bij de jeugd wordt nummer 18. Eigenaren, gefeliciteerd. Nou, daarmee hebben de veulens zich bewezen. En ook dat de plaatsing helemaal correct was. Nummer 18 beste merkveulen werd. Ook de jeugdkampioen en
Trouwens, nummer 33, Bente T. werd ook de reserve jeugdkampioen. Eigenaren van harte gefeliciteerd. We kunnen opnieuw de linten ophangen. Nou, wie kan het zeggen, als nog maar net op de wereld en dan al 2 sjerpen verdient. Mooier kan het niet worden. En natuurlijk een uitnodiging om naar de centrale keuring te gaan. Alle veulentjes met hun eerste premie kunnen daar weer deelnemen aan het kampioenschap. Merrieveulens, en dan moet je natuurlijk gaan meten met alle andere eerste premie en kampioenen. Dus dat is een hele uitdaging, maar daar kunnen we natuurlijk weer van gaan genieten. Felicitaties, dus ik zou zeggen, op naar de ereronde. Mooie kampioen van de Noord-Merrieveulens uit de Goed. En een mooie reservekampioen Merrieveulens uit de hele Hilbrand. Ze hebben het goed volgehouden vandaag, ondanks de hitte. Nog steeds erin. Ja, je moet je podium pakken als het erin is. Dankjewel. Graag de tent uitstaan, dan kunnen we door.
Die dit jaar voor het eerste jaar de competitie, of de limietklasse meerijdt, Zuid-Nederland. Dit paard wordt ook regelmatig gepresenteerd onder het zadel. Hij was zelfs afgelopen jaar kampioen Zuid onder het zadel. Cornelis Oprecht. Als tweede komt binnen nummer 158, Aukje van het Him. Een stermerrie van Tjalle, van de familie van de dressuur en menstal Roling uit Alphen. Hey Rob, andersom hè. Rob, andersom hè. Met de hoofd naar die kant. Als derde komt binnen nummer 187, Oetske van de Schuppenstraat, een hengst van Jurre, gefokt door een eigendom van de Kinderweidewijn uit Sint-Oederode en die wordt gereden door Teun Zwanen. Dan komt er binnen nummer 135, Annabel van de Sprong, een tjallemerrie van de familie van Kempen uit Riekevoort en die wordt gereden door Piet van Kempen. Dat gaat niet. Oké, dan komt er aan 135, Annabel van de Sprong, een tjalle, oh ja, sorry, ik deed het verkeerd. Een tjalle, gereden door Piet van Kempen. Ja, dat gaat ook lukken. Ja. Dan komt er binnen nummer 157, Merle van de Waalhoeve, een Uldrik stermerrie van Margreet Hendricks van Waarbij, die het hem ook rijdt. Dan komt er binnen, even kijken, nummer 8, Hetzer B. Ja, gaat ook lukken. En Reinder van Agen en Jannie van der Bijl uit Katlijk, Noord-Nederland. En die wordt gereden door Gerrit Wagenaar. En? 215, dat is 73. Ja, 215. Stal Jedus Juweel, een tjalle merrie van Stal Jede uit Vledder. En volgens mij wordt ze gereden door Denise van Veen. Maar dan moet ik even kijken wie er op de kaart zit. Ja, wordt gereden door Denise van Veen. Hoe heet die Henk van Tjalle de Boer? Die de laatste koers keurt. En voor de kenners onder jullie kan ik ook vertellen dat dit de moeder is van Menzo, die afgelopen jaar goedgekeurd is. Jolanda zal even de paarden inspecteren. En dan gaan we 2 rondjes rijden op de rechterhand. Dan gaan we van hand veranderen en dan 2 rondjes op de linkerhand. En Fries Lokkers zal als ringmeester de zaak goed begeleiden. Dat ze elkaar niet tegenkomen, want dat is natuurlijk ook wel belangrijk. De baan is wel redelijk groot, maar niet zo groot dat ze elkaar in de weg moeten gaan rijden. Tevens gaat Jolanda dus ook vertellen, de persoon die de rijstijlprijs krijgt. Wij doen als Tuigpaardenclub dit jaar voor het eerst een rijstijlprijs. Maar daar zal Sjouk direct meer over vertellen als we aan het rijden zijn. En die wordt ook meteen aangewezen door Jolanda.
Ja? Free, je mag ze van start laten gaan. Ja, die kant op. Ja? Probeer een beetje achter elkaar te blijven. De baan is groot genoeg. Dan kan Jolanda jullie ook allemaal zien rijden. En dat is het mooiste ook voor het publiek. Nee. Ja. Rob, wil jij bij de ringmeester van hand gaan veranderen en de rest graag volgen? Geef elkaar de ruimte, jongens. Houden elkaar een beetje in de gaten. Ja, super. Dan ga ik er daar een paar tegelijk binnenroepen, die waarschijnlijk nog over mogen rijden, en de rest krijgen de definitieve plaatsing. Dus ik wacht even op het signaal van Jolanda en dan gaan we dat doen. We gaan binnenroepen. Schrijf ze even op voor jezelf ook. Kan je ze daarna noemen? 641, 157, 158, Ja. 135, 215, Oh, dat hebben ze allemaal. Ja. 187 en 8. Eerste drie overrijden. Waar beginnen we, Jan? Daar, daar. Graag als eerste opstellen 641. Dan 157, 158, 135, 215, 225, 187 en dan 6. Dus we beginnen met 641. 641, 157, 158. En dat zijn de drie die direct over mogen rijden. 135, 215, 187 en 8. 187 en 8. Nee, nou doen we hier. Dat doen we iedere keer. Dat doen we direct ook. Al het publiek hebben daar wat. Nee, je moet opstellen bij de ringmeester. Ja, je hebt gezien, ook de grooms moet opletten, kijken waar de ringmeester blijft en daar gaan we dus ook opstellen. En we hebben bewust hiervoor gekozen dat allebei de zijkanten van de ring aandacht krijgen. Dan kan iedereen de paarden dus ook goed zien. Ja, Piet moet het vierde staan. Ja. En als Piet opgesteld is, gaan we overrijden met de eerste drie, dus 641, 157 en 158. En wat mij betreft, ringmeester, mag het gaan gebeuren. 1 ronde op de rechterhand en dan over op de linkerhand. Bijbouwen en van hand veranderen direct in de hoek.
Ja, Rob, nu van hand veranderen. Margreet ook. Goed zo. En Renate. Best een beetje spannend, zie je wel. Jolanda moet ook nog even alles goed inspecteren en kijken wat ze gaat kiezen. En het blijft zoals het was. Dus als eerste mag opstellen 641. Als tweede 157 en als derde 158. Proficiat. Ja, als jury heb je het best druk tijdens zo'n tuigpaardbeoordeling. Je moet op alles letten, op de paarden natuurlijk, de hele combinatie. De manier van rijden, de rijders. Als eerste geplaatst nummer 641, een paard wat met een heel mooi front binnenkwam en dat eigenlijk ook vol hield en met name heel veel ruimte toonde in zijn passen. Nummer 2, een paard met heel goed achterbeen, zo constant in de verrichtingen. En als derde geplaatst nummer 158, een Merrimy, heel veel souplesse toonde. Eigenaren proficiat. Maar dan hebben we natuurlijk ook nog de rijstijlprijs. En die gaat vandaag naar een rijder die altijd heel vriendelijk is richting zijn paard en richting eigenlijk alles en iedereen. De rijstijlprijs gaat vandaag naar 135. Proficiat. 135, Piet van Kempen, vandaag de rijstijlprijs. En dan kan ik u ook nog melden dat de merrie onder nummer 215 vandaag sportelite geworden is, doordat ze nu op deze plek geëindigd is. Dus van harte proficiat. Ik heb straks al gezegd, het is de moeder van Menzo, die vandaag dus sportelite wordt. Proficiat. Dan worden de linten aangehangen, de prijzen uitgedeeld. En ondertussen moeten we ons klaarmaken voor het volgende onderdeel, wat een nieuw onderdeel is in onze kampioenskeuring. Dat is de kampioenschap meest duurzame merrie. En ik vraag even de ringmeester of deze deelnemers al klaarstaan. De deelnemers aan het kampioenschap meest duurzame merrie komen zo dadelijk in de baan. Ja, dames en heren, de prijzen zijn uitgereikt.
en de heren hun plek weer hebben ingenomen, gaan we de ereronde rijden op de rechterhand. Ja? Door van hand veranderen, ja? Ja. En dan doordraaien, ja. Door, ja. Dus Rob, ereronde op de rechterhand. En de paarden kunnen tegen applaus, dames en heren. Ze komen regelmatig van de plek af, dus die kunnen daar tegen. Dus als je het leuk vindt, mag je ze best een applausje geven. Even uitkijken. Even opletten dames. Dames, kijk het. Ja, hier van achteraan. Let op. Ja, dames, zei ik, hè. Ja, sorry. Rijders, allemaal bedankt. Super gedaan. Super mooi, altijd weer zo'n tuinrubriek. En dan gaan we door met de kampioenschap meest duurzame merries. 2024. De lijst daarvan lag om mee te nemen bij het secretariaat. En natuurlijk zal ik ook verschillende merries toelichten die hier in de baan verschijnen. We stellen deze merries even aan u voor. En ik begin alvast met de inleiding. We willen natuurlijk toch eigenlijk wel heel graag dat het een beetje vlot doorgaan. Terwijl we ook alle aandacht geven aan deze merries die weer speciaal zijn gekomen. Om deze bijzondere rubriek te kunnen presenteren. De meest duurzame merrie, natuurlijk super belangrijk. We willen gezondheid in onze paarden. We willen ook dat ze lang leven. Dat ze lang bij ons zijn. En dat ze, ook al geven ze regelmatig een veulentje, dat ze gezond blijven en fit. En daar gaat dit kampioenschap over. Deze merries zijn allemaal ouder dan 12 jaar. En ik begin met catalogus nummer 210 die op kop loopt. Dat is Ilse Onyx van de Boppelanen. 17 jaar oude stersport A-merrie, geboren dus in 2007. En haar vader is Geert en haar moeder is Onyx, sterpreferente moeder en een dochter van naam. Gefokt door Van der Meer in Drogenham en in eigendom bij Van Herk in Oorschot. Het is zelf een eerste premie stermerrie. Komt uit stand 50. Ze heeft 7 nakomelingen waarvan er 1 sterk is. En heeft nu een hengsteulen van Kannen aan de voet. Ze heeft een IBOP gelopen van 79,5 punt. En dan hebben we 2011, catalogus nummer 211, Corrie Olop, Kroon Sportmerrie, geboren in 2008. Een dochter van Jisse. Uit een teunismoeder, stermoeder en natuurlijk gefokt door Tinus Hoijmans, van wie heel veel paarden in de baan hebben gehad. De bekende fokker uit Kerkdriel. De eigenaar is nu op dit moment dressuur en menstal Laurena in Alphen. De merrie is uit stand 25, kroon en dubbelsport, Z2 dressuur, Z6 mennen. Heeft 7 veulens gehad, was in 2008 veulen en jeugdkampioen op de Fokdag in SB. En in 2011 werd ze kampioen bij de 3 jaar. En Fokdagkampioen in Hilvarenbeek. En reservekampioen op de centrale keuring. En ik zal nu overgaan tot de paarden die in de baan blijven. Dus nu in de baan, catalogus nummer 210 voor de jury.
Deze merrie zal zich presenteren, rondje dragen. En zo komen alle merries een keer langs en zal ik ze ook bespreken. Ilse Onyx van de Poppelange, stersportmerrie, 17 jaar oud, een peerdochter. Uit de naam sterpreferente moeder. De merrie heeft 7 nakomelingen waarvan er 1 ster is. En haar beurtje van Cannes staat op haar te wachten. Een IBOB van 79,5 punten. En nu komt natuurlijk binnen Corrie Olop, 211. Zij is bekend omdat we haar kennen als de kampioen van bij de 3-jarigen en de vochtdagkampioen in Hilvarenbeek in 2011. En ze werd de reservekampioen toen op de centrale keuring. De merrie is kroon en sport, geboren in 2008. De dochter van Jisse en uit een Teulis stermerrie. Gefokt door Tinus Hoijmans in Kerkdriel en in eigendom van dressuur en menstal Laurena. Ze komt uit stam 25 en ze is kroon, dubbelsport, dus Z2 dressuur en Z7 mennen. Veelzijdig ingezet, 7 veulens gehad en in 2008 was ze veulen en jeugdkampioen op de Fokdag in Esbeek en ze bleef kampioen in 2011. Corrie Olop, 16 jaar oud. Bijzonder om weer zo'n fokproduct van een bekende fokker uit ons midden hier nog weer opnieuw voorbij te zien komen. De volgende merrie is betalingsnummer 212, Drieske van de Stierenweg, een sterpreferent. 15-jarige merrie. Drieske is een dochter van Meijsen uit de sterpreferente moeder van een dochter van Jelke, Jitske van de Stierenweg, gefokt in eigendom van de Elseakker en Develstraat. En Drieske is preferent en daarom loopt ze straks ook nog een keer mee in het défilé van preferente merries. Ze is een tweede premiestermerrie, uit stand 50. Ze heeft 12 nakomelingen gebracht, waarvan er 2 ster werden. Van 2 stermerries en een sterhengst. AA, een sterhengst, nog een keer 6 veulenboekhengsten en 2 veulenboekmerries. En in 2022 heeft ze haar laatste veulen gehad. Deze merrie is een halfzus van Hessel, 84. De fokker heeft in 1993 één merrie gekocht. Dat was de grootmoeder van deze merrie, de stammoeder van de stam
van Monique van de Elzakker de Fokker. Ze heeft een D-box verlopen van 73,5 punt, 2 zonen in 2016 gehad en in 2016 was haar eerste veulen jeugdkampioen in Hilvaart B. Dat was de eerste van de skillerij. Vervolgens 2213 loopje van de F. Hoeve, een stamboek sportmerrie uit 2011. Een 13-jarige merrie, een dochter van Uldrik. Moeder is E-Score Groender, stersportmerrie, dochter van Verden. En de fokker is Suzanne Lind uit Nijenveen en de eigenaar is de familie Haarlem uit Vinkel. Loopje komt uit stam 128 en heeft 3 nakomelingen gehad. Ze loopt zelf dressuur L2 en mennen Z met 10 winstpunten. En ze wordt momenteel recreatief gereden en gemend en rijdt mee met Vaidra, bekende show- en gezelgroep, waarvan 16 met 16 deelnemers die regelmatig optreden en ook regelmatig hier hebben opgetreden. We zijn de jury natuurlijk heel dankbaar dat ze dit voor ons willen jureren, want dit is weer een nieuwe rubriek die we bedacht hebben. Dus dat is weer een uitdaging. Loopje van de Aquadino-hoeve. Een 13-jarige merrie. Sport. En dan komt binnen getrouwd nummer 214, Merken van de Slachterdiek. Ster AA-merrie. 12 jaar oud. Merken is een dochter van Reiner, 452. Een dochter van Rieke van de Slachterdiek Ster. De vader van de moeder is Olof 315. De fokker is van de Wal in Appega en de eigenaar is dressuur en menstaal Laurena in Alphen. De merrie is een eerste premie ster en heeft het AA-predicaat behaald met 80,5 punt. Mooie prestatie. Ze komt uit de stam 50 en heeft haar 8e veulen aan de voet van Hilbert. Ze loopt vandaag, ze heeft zo net ook nog meegelopen in de damesklasse tuigen. En dan nu in de baan een bijschrijving. Ja, soms mag dat. Dit is kwartaaltje nummer 216, Elske van der Klei, stermerrie uit 2009. Ook alweer 15 jaar oud.
Ze is een dochter van Deutsche 24 en de moeder is Sjoeke van der Klein Ster, een dochter van Tjalker. De fokker is Braam in Voorst en de eigenaar is Van S uit Sliedrecht. Elske komt uit stam 30, ze heeft 8 nakomelingen en ze heeft nu een hengstveule van Hilbert 529 aan de voet. En het hengstveule van vorig jaar kreeg een eerste premie, dat was trouwens een tijdenveule. En werd de reserve beste hengstveule hier in Schijndel destijds. Elske van der Klein, 15 jaar oud. Dankjewel Elske. En dan willen we graag alle deelnemers weer terug in de baan om rond te stappen op catalogus volgorde en dan zal de jury bekendmaken wie de kampioen meest duurzame merrie 2024 in Schijndel is geworden. Oké, de rubriek duurzaamste merrie. Het zijn een groep van 6-tal merries, dus mooi dat die zich hier presenteren. Het is toch wel een hele opgave ook weer. We hebben de toelichting erbij gehoord. Het zijn merries die zich allemaal al in de fokkerij bewezen hebben. Allemaal goed fokkende merries, hè? Allemaal meerdere nakomelingen gegeven. Ja, dat kruipt dan toch ook wel een beetje in de kleren, gelijk gezegd. Maar de merries staan er allemaal nog heel goed voor. De eerste paard is nummer 210.
de oudste uit de groep. Een goede bovenlijn erin. Een 211 helder paard met een goede beweging. Nummer 212 heeft er veel nog aan de voet. Neemt toch ook weer wat uit de bovenlijn weg. Maar ook nog goede bewegingen. Dan hebben we 213, ietsje goed zien. 214 hoog helder met goede beweging. En 216, ook een vullen erbij. Het stond er mooi in het front en makkelijk lopend. Het zijn dan de kleine verschillen die het doen. Je kijkt een stuk hoe hebben ze zich bewaard. Ze staan er zo mooi helder voor. En nu zijn ze nog strak in het lijf. Niet de pezen en de bespiering zitten die nog goed op. Ook de beweging. Voor ons het meest totale die zich heldere blik erop had en sterk in de beweging liet zien. En daarom ook het meest duurzaam is. Voor ons vandaag nummer 211. Gefeliciteerd. Dus 211, Corrie Olop, de kroonsportmerrie uit de fokkerij van Tinus Hoijmans. Een kampioen die zich elke keer opnieuw bewezen heeft. Dus er staat hier niet voor de eerste, ze is ook al een keer jeugdkampioen geweest. Veulenkampioen, jeugdkampioen in 2008. 2011 als 3-jarige vochtdagkampioen en Hilvaanbeek en uiteindelijk de reservekampioen op de centrale keuring. Geweldig dat ze zich hier bewijst met haar als meest duurzame merrie. Eigenaren van harte gefeliciteerd en natuurlijk erg bedankt alle eigenaren hier om te komen met jullie paarden, om te laten zien hoe dat de paarden zich gehouden hebben door de jaren heen. Van harte proficiat en zeer bedankt. Natuurlijk een mooie sjerp voor de winnaar en voor de deelnemers allemaal een oranje strik als herinnering aan deze dag. En terwijl we hier nog felicitaties uitdelen, moeten op achter het terrein klaarstaan de deelnemers aan de beste 3-jarige kampioenschap. Waarbij 2 deelnemers zijn. Vanochtend allebei een eerste training haalden in de rubriek 6. De 3-jarige veulenboekmerries voor opnamestandboek en eventueel sterverklaring. Dat zijn dan de getouwensnummers 89 en 95. Maar voor eerst hier nu nog een ereronde voor de kampioen. Meest duurzame merrie, Schijndel 2024.
Dankjewel voor deelname aan deze bijzondere rubriek, die we natuurlijk ook hebben ingesteld omdat we dit jaar 45 jaar als popvereniging bestaan. We gaan verder met de beste 3-jarige kampioenschap, waarvan er 2 deelnemers zijn. Vertaalsnummer 89, Raya S.A. en vertaalsnummer 95, Kleun van de Oude Kleefsebaan. Raya S.A. en Mathies Dochter en Alwin Model Sporttraining. De volgende eindelijk door Van der Berg en West-Kleven. Gevochten in eigendom van Rossum en Overasselt. Vanochtend ook een eerste premie behaald. En vandaar nu in de kampioenskeuring.
dan komen ze nog een keer binnen om rond te stappen, zodat de jury een finale oordeel kan geven. Wie wordt kampioen 3-jarige Schijndel 2024? En wie wordt de reservekampioen? Eén ding is zeker, altijd. Het kampioenschap 3-jarige merries. Altijd een beetje de koninginnenrubriek. We hebben het van de morgen goed kunnen keuren. Er waren 3 groepen 3-jarige paarden. We hebben deze 2 een eerste premie kunnen gegeven. Het zijn modern gebouwde paarden, hoogbenig, lang gelijnd. Ook goed in trastype staan. Met een goede stap in en ook allebei goed dravend. Het verschil vandaag voor deze 2 is eigenlijk een beetje de souplesse die het doet. En dan is voor ons daardoor ook de kampioen geworden. Een paard met de meeste souplesse, zowel in stappen als in draf. En dat is nummer 89, wordt hiermee kampioen. En ook nummer 95 reserve, ook een sterk, degelijk paard, mocht daarbij nog iets meer souplesse tonen. Nou, eigenaren gefeliciteerd. Nou, mooi resultaat, mooie kampioen, mooie reservekampioen. Ja, hoe kan het ook anders, allebei prachtige paarden. Maar één kan er maar de beste zijn. Praia SA, kampioen 3-jarige. Schijndel 2024. En de dochter van Mathies. Uit een Alwin model sportmerrie. En dan gevochten in eigendom door Van den Berg in West-Vleteren. Geen onbekende in deze kampioensring. En de reservekampioen, nou, is nummer 95, Pleun van de Oude Kleefse Baan. Een dochter van Auwert. Uit een groot sport AA-merrie van Epke. Gevochten in eigendom door Van Rossum in Overasselt. Van harte proficiat met dit prachtige resultaat. En natuurlijk gaan deze merries straks in het kampioenschap nog meelopen. Een mooie sjerp voor de kampioen, bloemen daarbij. En een mooie rosette voor de reservekampioen. Deze rubriek is gesponsord door Slegers Sierbestrating. En natuurlijk zijn we onze sponsoren zeer dankbaar voor hun trouwe steun aan dit evenement. Het kost natuurlijk best wel wat, niet alleen een hele hoop energie, maar ook geld. En nou, dan kunnen we er toch weer elke keer iets moois van maken. Dus ook denken we graag aan onze sponsoren hier. En als de foto's weer genomen zijn, onvergetelijk moment. De eigenaren, felicitaties. Dan ga ik de eigenaren de baan weer verlaten, dan gaan we er een mooie ereronde voor maken. Kampioen, 3-jarige, Schijndel 2024. Het zit erop, gaat er nooit meer af, behalve dan verder en dan doen we er wel af.
verder met de tuinrubriek, dames. En geef ik het woord weer aan Jan Rijmakers. Ja, dames en heren, we gaan verder met de tuinrubriek van de dames. Er zijn een paar paarden die straks ook al in de baan geweest hebben. Er zijn nog een paar bij die nog niet geweest zijn, dus die komen nu ook binnen. En we beginnen met nummer 158. Dat is het Teuntje van de Slachterdijk. Die hebben jullie ook een kwartier, 20 minuten geleden gezien bij de meest duurzame merries. Daar heeft ze het eigenlijk ook gepresenteerd. En die is van de dressuur en menstal Laurena uit Alphen. En die wordt gereden door Renate Roling. Ja, en als tweede komt binnen Hetzer B. onder nummer 8, een reinder, gefokt en in eigendom van Agen en Jannie Bijl. En die wordt nu gereden door Bartie Wagenaar. Dan komt binnen onder nummer 996 My Black Magic van Vink Horses uit Maurik. En die wordt gereden door Naomi Hendricks van Warbij uit Zuilichem. Oh. Even opletten. Dan komt er binnen onder nummer 135 Annabel van de Sprong. Die heeft straks ook al gelopen. Een tjalle van de familie van Kempen uit Riekevoort. En die wordt nu gereden door Fleur van Kempen. En als laatste komt binnen onder nummer 157 Merle van de Waalhoeve. Een stemmerrie van Uldrik van Margreet Hendricks van Warbij uit Zuilichem. En die wordt nu ook weer gereden door Margreet Hendricks. Vijf mooie combinaties die toch direct de strijd aan zullen gaan. Wie er vandaag het beste is. En natuurlijk wensen wij iedereen daarbij alle succes. Jolanda zal even de paarden inspecteren. En dan gaan we straks bij het binnenroepen weer op dezelfde plek opstellen als we straks gedaan hebben. Dus bij de andere tribune. Dus nu staan we bij de eerloge en dan komen we bij de andere tribune. Ja? Wie is het schoonste geheel? Wie is het schoonste geheel? Welke is dat? Mag jij? Ja, we rijden af op de rechterhand. Weer 2 rondes rechts. En dan gaan we van hand veranderen op aangeven van de ringmeester. Probeer het beste uit te halen uit de merrie. Het gaat niet om snelheid, het gaat om de beweging. Twee. En dan gaan we direct met nummer 158 van hand veranderen en de anderen blijven haar netjes volgen.
En dames en heren, je ziet wel, het is echt op dit moment een gezelschap uit heel Nederland. We hebben zelfs rijders erbij uit Friesland die helemaal naar Zuid-Nederland komen. En dat is vandaag niet de eerste keer, kan ik u zeggen. We hebben afgelopen jaar al best heel veel belangstelling uit Noord-Nederland. Zelfs zoveel dat we de laatste 2 wedstrijden in Zijtaart en Tilburg de rubrieken op hebben moeten splitsen. Dat we meer dan 15 deelnemers hadden. Dus we zijn er heel blij mee. Ook mensen uit het noorden die naar het zuiden komen rijden. Ik wil binnenroepen 158 en 157 en 135. En dan nummer 8 en dan 996. Dus als eerste 158, 157, 135, 8 en 996. En paarden worden toch eventjes uitrusten. En onze fotograaf die zal ook even beoordelen welke keurcombinatie dan in aanmerking komt voor het schoonste geheel. Dus die zal even de paarden nog bekijken en dan maakt ze dat dadelijk aan mij ook bekend, Danielle. Maar we gaan eerst nog even een keer afrijden met de eerste 3. We gaan met de eerste 3 afrijden op de rechterhand. Ja? Eén ronde, doe hier maar. Ja, dan wordt meer plek. Ja, 1 ronde op de rechterhand en dan bij de ringmeester van hand veranderen. En de jury is eruit. 158, 135, 157. Dus als winnaar nummer 158, Tuntje van de Slachterdiek. Op de tweede plek Annabel van der Sprong met Fleur van Kempen. En op de derde plek Merle van der Waalhoeven met Margreet Hendricks van Warbij. En dan hoor ik zo dadelijk wie dat er, Danielle, wie heeft het schoonste geheel? Nummer 8 krijgt de prijs voor het schoonste geheel. En die krijgen nog een toelichting van Jolanda. Nou, dit was een mooie damesrubriek. Met name niet alleen dames op de wagen, maar de eerste 3 combinaties zijn ook merries voor de wagen. 158 kwam binnen, kwam, zag en overwon. 135 en 157 hebben we nog even stuivertje gewisseld. Knap gereden van nummer 135, die wist iedere keer op het goede moment te pieken. Maar ook een hele mooie presentatie voor nummer 157. Gefeliciteerd allemaal. Hartstikke bedankt. Ja.
Als de prijzen uitgereikt zijn, ja, vriend, dan gaan we afrijden op de rechterhand. De ereronde. Muziek eronder, dames en heren. Worden de paarden alleen maar vrolijk van. Ja, de ringmeester even een hand veranderen. Ja. Graag de andere dames volgen. En ook deze groep, de dames en ook de grooms, heel hartelijk dank voor jullie bijdrage aan dit middagprogramma. Dankjewel. En dan hebben we weer een bijzonder onderdeel, feestelijk onderdeel, aandacht besteden aan onze preferente merries. We hebben een défilé, preferente merries nu, waarin we de merries presenteren en die lopen op leeftijd van oud naar jong. De deelnemerslijst lag bij het secretariaat, dus u wilt kunt u daar nog steeds ophalen. Er zijn een aantal deelnemers, catalogsnummers 200 tot en met 205. De merries zullen rondstappen en terwijl ze rondstappen, zal ik ze toelichten. Terwijl ze in de groep rondstappen en dan gaan we opstellen en krijgen ze al een herinneringslid. Dus dit is geen kampioenschap, het is puur een presentatie van onze preferente merries. Het DVD preferente merries. We wachten op de deelnemers.
Weer draven, stuur, kijken van deze kennis en de informatie die we erover geven. Kataal op kop staat, en dat is niet natuurlijk echt op kop, maar het eerste paard. En dat is het oudste paard van deze hele serie. Dit is de 5e C, het kataal nummer 200. 5e C van de Weidewormer. Sterk referent, geboren in 1998. Dochter van Wander en uit een lammerd stermoeder. Ze is gefokt door Ed Constant in Klarij en is eigendom van Rietveld in Sprangkapelle. Het is een tweede premiestermeling. Ze komt uit stam 120, is 26 jaar oud, wat een mooie leeftijd. Ze heeft in 2020 haar laatste veulen gehad. Ze heeft 14 nakomelingen gebracht, waarvan 1 kroon AA-merrie, 1 stermerrie, 1 sterhengst en 1 ster sport AA-hengst en 3 stamboekmerries en 7 veulenboekhengsten. We gaan verder met katalis nummer 201. Sietske van der Roest. Een sterk referente A-merrie, geboren in 2005. Ze is een dochter van Sapen uit een stamboekmerrie van Teunis, gefokt en in eigendom van Anton de Boer in Sint-Goederode. De merrie komt uit stam 50 en ze heeft 9 nakomelingen gebracht, waarvan 1 kroon sportmerrie die dit jaar opgaat voor model. 1 ster AA-merrie, die dit jaar ook opgaat voor kroon, 2 sterruinen en 5 veulenboekhengsten. En in 1998 was de moeder van Sietske aangekocht door Anton de Boer. En verder heeft hij nooit meer een fiets aangekocht. Dus alles is gevolgd uit deze lijn. Dus 2 jaar gebruikt voor toertochten van 30 kilometer. En met enkel of 2 span op vakantie naar de Veluwe. En nu hopelijk is de drachter van Johannes. Catalogus nummer 202 is Sven B. Een sterk referente merrie die geboren werd in 2007. Dus een dochter van Rinder uit een stermerrie van Tulpen. De fokker is boer uit Cubaar en de eigenaar van Rossen uit de Baan Kessel. De merrie komt uit de stam 92 en ze heeft 12 nakomelingen, waarvan 1 kroonmerrie AA, 2 stermerries, 1 sterhengst, 4 veulenboekhengsten, 1 stamboekmerrie en 3 veulenboekmerries. Ze heeft momenteel een merrieveulen van Bruggeland aan de voet. Catalogus nummer 203 is Antje P. Een sterk referente prestatiemerrie die geboren werd in 2008. De vader is Beert en de moeder is, kan het ook anders, Ontje en een stermerrie van Volker. Natuurlijk gefokt en in eigendom door Jan Peters in Hogeloon. De merrie komt uit stam 219 en heeft 10 nakomelingen gehad. Waarvan 1 model sport AA, 1 kroon AA, dus de triple A-merrie, 1 veulenboek sport, 1 elite-hengst, 1 stermerrie, 2 veulenboek sterhengsten, 3 veulenboekhengsten en 1 veulenboek-merrieveulen van Tide aan de voet. En ze is waarschijnlijk, ze is nu drachtig familie. En zoals Jan ons vanochtend heeft verteld, de merrie was destijds in 2008 al een embryo-transplantatie. En dat was voor die tijd heel bijzonder. Dus dat is ook weer een heel mooi verhaal. Nummer 204 is Diamant TR van de Sprong, model sportreferent AA. Diamant werd geboren in 2009.
en kreeg als veulen een tweede tweeling. Ze is een dochter van Andries en haar moeder was Trienke Kaas-sterpreferent, een dochter van Dirk. De fokker-eigenaar is Anita van Kempen uit de Rijkenvoort. De merrie kreeg als 3-jarige een tweede tweeling in Hilvarenbeek en opnieuw voorgebracht kreeg ze een eerste training en een uitnodiging voor de CK, waar ze voorlopig groot werd. Ze werd uitgebracht in de sport, kreeg ze een sportpredicaat en uiteindelijk kreeg ze in 2016 via de Fokdag in Limburg een eerste training, kampioen 4 jaar oudere merries, al geheel Fokdagkampioen en uiteindelijk model op de centrale keuring. Diamant komt uit stam 145, ze heeft 12 nakomelingen gebracht, waarvan 1 kroon A-merrie, 1 stermerrie A, 2 stermerries, 2 standboekmerries, 3 veulenboekhengsten en 3 veulenboekmerries. En Diamant die vandaag ook nog mee in de open klasse. En dan hebben we getuigenis nummer 205. Rieske van de Stierenweg, die zagen we ook al bij de duurzame merries. Sterkreferente A-merrie uit 2009, de dochter van Meijse en geboren uit een Jelke-moeder, sterkreferente moeder. Gefokt en een eigendom van Monique van der Elsakker uit Lepelstraat. Het is een tweede trainingsstermerrie, uitstand 5, 12 nakomelingen gehad, waarvan 2 stermerries, 1 stermerrie AA, 1 stermerrie, 6 veulenboekhengsten en 2 veulenboekmerries. En heeft in 2022 een laatste veulen gehad. Deze merrie is een halfzus van Hessel, 480. Fokker in 1993 ook 1 losse merrie gevonden. En dat was de grootste van deze merrie, de stammoeder van haar stam, de stam van Monique. Deze is opgelopen van 73,5 leunen en heeft 2 zomeredities gehad. En in 2016 was haar eerste veulen jeugdkampioen in Hilvarenbeek. Een prachtige selectie, preferente merries, eigenaren, echt iets om trots op te zijn. Het is ook veel werk, zorgen dat je al de nakomelingen van je merrie volgt. Vaak is het ook een kwestie van ze zelf opfokken en goed voor zorgen en zorgen dat ze met 3 jaar proberen ze ster te krijgen, hengsten met 2,5. Het is heel langzaam bouwen en uiteindelijk komt dan wat echt hele bijzondere predicaat, preferent aan de merrie te hangen. En ja, dat is echt heel bijzonder. We bedanken de eigenaren voor dat ze hier een paar willen laten zien. En natuurlijk is er een aandenken. Het is leuk om even ook bij je paard gefotografeerd te worden. Graag alle eigenaren bij de paarden. En zo zien we dat we allemaal één familie zijn van Friese fokkers. Allemaal enthousiast, ambitieus. Maar ook vooral met heel veel liefde voor onze paarden. En natuurlijk is er een mooie bos bloemen voor elke deelnemer. En ik noem ze nog 1 keer met hun eigenaren. Jos Rietveld, met 5C van de Weidewormer. 26-jarige Merrie, die loopt hier toch maar. 201, Sietske van der Roes. De eigenaren Anton en Mieke de Bie uit Sint-Oederode. Merrie waar ze veel mee hebben gefokt. En waar nog veel mooie dingen uit voortkomen en gaande zijn. Wendy B, getuigenis nummer 202. De rinderdochter
van familie van Rossum uit Marenkessel. Met een mooie veulen van Hilbrand aan de voet. En natuurlijk 203 Antje P. Met daaromheen de familie Peters, de Beerdochter. En dan merk je waarschijnlijk de drager van Niek. En dan Diamant TR van de Sprong. De model sportreferente AA-merk van Anita van Kempen uit Rijkenvoort. Paard dat we vandaag ook al in de open klasse zagen presteren. En tot slot Drieske van de Stierenweg, sterkreferent A-merk van Monique van Elsakker uit Lepelstraat. Ik denk dat het goed is voor een applaus voor deze mooie serie paarden. Super. Trots van onze sportvereniging, deze preferente merrie. Dankjewel. We gaan het rustig afsluiten. Eigenaren en we gaan verder met nog 1 rondje lopend. En dan gaan we verder met het kampioenschap 4 jaar en ouderen merries.
Ondertussen zijn we begonnen met het kampioenschap 4 jaar en oudere merries. En in de baan getuigenis nummer 105, Lies Bergemozen, dochter van Omer. Ze kreeg nog de eerste premie bij de 4 tot 6-jarigen. En zij komt uit het moeder, dochter van Jasper. Ze is gefokt bij Lisbeth Schachtschabel in Tiekup en is in eigendom van Zomerstaten in Wijnsheerenland. Lies Bergemozen. Vannacht gebakken en best kan. Ja, dus ik denk als je nou dadelijk aan begint te kozen, dan ben ik los. Getuigenis nummer 106. Deze merrie kreeg vanochtend bij de 4 tot 6-jarige rubriek een eerste premie. En daarom de uitnodiging om hier in het kampioenschap te verschijnen. Nora Stamboekster AA, een dochter van Teun, uit een Jalom stermoeder. Fokt bij Leijendochter Leijendinger in Marsum en een eigendom van Rossum in Magerkessel.
En dan catalogus nummer 110. Elske van Weelde, Kroon Sport AA. Kreeg vanochtend een uitnodiging voor de CK, een eerste premie. Het is een dochter van Alwin uit het Anton sterpreferente moeder, gevochten in eigendom van mijzelf. Sjaal Gooisma. En dan de laatste van deze groep, 111. Femke van het groepje, stamboek Kroon AA, aanmerking. Een dochter van IJssen, uit een sterpreferente dochter van Riepke, gefokt door Landers in Orvelte en in eigendom door van SD Stables Derksen in Mierlo. Ook deze merk kreeg vanochtend een uitnodiging voor de CK en een eerste premie en stond op kop in haar rubriek.
kampioenschap 4 jaar en oudere merrie Schijndel 2024. Verwachtingsspanning. Oké, het kampioenschap 4 oudere merries. We hebben hier 2 stermerries, de nummers 105, 106 en 2 kroonmerries, 110 en 111. Het zijn merries die alle 4 heel goed in het rastype staan. Mooi gevormde halzen, ook veel behang erop, springende hoofdjes. Lang gelijnd zijn in de bouw. Hier en daar zijn er kleine details, wat verschillen. Ook in het beenwerk verder wel voldoende correct gesteld allemaal. En voldoende hardheid erin. Ze stappen allemaal vlijtig. Hier en daar zijn er ook daar een beetje kleine verschillen. Dat hebben we ook een beetje meegenomen. In de draf hebben ze alle 4 goed vermogen. Kunnen makkelijk schakelen. De ene loopt wat meer opwaarts dan de andere. Dus dat zijn dingen die we ook hebben meegenomen. Ik zal eerst beginnen met reservekampioen bekend te maken. Het is een paard die jeugdige opdruk heeft, ook lang gelijnd is. Voldoende bovenlijn erin. Het is een paard dat makkelijk stapt en ook mooi opwaarts draaft. En dat is de nummer 111. Gefeliciteerd. En dan de kampioen. Dat is een paard dat heel goed ras staat, correct gebouwd is, heel makkelijk en vlijtig stapt. En ook mooi opwaarts, op eigen benen draaft met veel balans erin. Dat is de nummer 106. Gefeliciteerd. Dus de kampioen 4 jaar en oudere merries is geworden geteld van 106 Nora, Teundochter, uit een Tjallemoeder, gefokt door Lijndekker in Witmarsum, een eigendom door Van Rossum in Marekessel, proficiat. En dan een reservekampioen Femke van het groepje, IJzerdochter uit een Riepke moeder, gefokt door Lampers en Morvelte en eigendom van SD Stables en Stan Derksen in Mierlo. Van harte proficiat. Terwijl de linten worden opgehangen en felicitaties uitgedeeld, wil ik graag alvast klaarstaan voor het definitieve algeheel kampioenschap. Waar catalogus-nummers 18 en 33, 89 en 95, 106,
en 111 zijn uitgenodigd.
deelnemers met natuurlijk de jeugdkampioen als eerste, catalogus nummer 18. En dan de 3-jarige, catalogus nummers 89 en 95. En dan 2 die net uit het 4 jaar en oudere kampioenschap komen, catalogus nummer 106 en 111. En ja, wie heeft het? We hebben hier een deelnemer in de ring die heeft in ieder geval twee paarden in eigendom in deze kampioensring. Ja, dan ben je eigenlijk met jezelf aan het concurreren, maar ja, het is altijd, de kans op een prijs te winnen is dan in ieder geval erg groot. Maar we wachten het natuurlijk af. Dus we krijgen nu de presentatie van de individuele deelnemers. Het begint met catalogus nummer 18. Alma van Stal-Franken gaat ze het nog een keer doen. Heeft al een hele lange middag erop zitten. Haalde gisteren een eerste training. En dus mocht vandaag terugkomen op het kampioenschap. Werd het beste Merrieveulen, werd vervolgens jeugdkampioen en gaat ze nu dadelijk ook nog met het algeheel kampioenschap naar huis. Nou, daar staat ze dan, de kampioen 3-jarige. En ze doet nu weer mee met de algeheel kampioenschap, catalogus nummer 89, Praia SA. Dochter van Max.
Teun van de Oude baan. Reservekampioen, beste 3-jarige. En dan hier Nora, de kampioen 4 jaar en ouderen, dochter van Teun, met catalogus nummer 108. En dan de laatste van dit algeheel kampioenschap. Femke van het groepje, de dochter van Eisa, in eigendom van SD Stables en Stan Derksen in Mierlo, catalogus nummer 111. Oké, het algemeen kampioenschap. Weer 5 paarden terug. Ik denk eerst even felicitaties aan de organisatie. De 2 dagen zijn weer heel goed georganiseerd. We hebben ook heel mooi weer daarbij, dus altijd een stuk meer genieten als het aangenaam weer is. Misschien voor de paarden iets minder. Maar we hebben goede kwaliteit gehad, veel eerste premie vullers. Voor de toekomst geeft dat vertrouwen. We hebben hier dan alle kampioenen terug van de verschillende rubrieken. Eerst het vullen, dus de tweede dag dat hij al presteert. Hij blijft goed presteren, staat mooi in het front, ook heel makkelijk stappend en goed dravend. Dan de nummer 89, de 3-jarige, heel modern paard. Vlotte stap, ook heel soepel dravend, goed achterbeen. De nummer 95, ook een 3-jarige. Heel sterk gebouwd, lange lijnpaard,
vlot in de bewegingen. De 106, heel mooi rassig. Goede stap erin, mooi opwaarts dravend. En dan de 111, de kroonmerrie, ook heel veel ras. Ook goede bewegingen, goed, makkelijke stap, opwaarts, bewegend. Ja, dan moet je de keuze maken voor een reservekampioen en een kampioen. Ik zal hier beginnen met de reservekampioen. Een paard dat heel veel rasuitstraling heeft, correct gebouwd is, goede bovenlijn erin ook. Vlotte, vlijtige stap en ook goed achterbeen in de draf, mooi opwaarts. De reservekampioen voor vandaag is nummer 106. Gefeliciteerd. En dan de kampioen. Een paard dat jeugdige opdruk heeft en vooral in de beweging altijd het achterbeen er goed bij heeft. Mooi opwaarts, veel souplesse toont. En dat is de nummer 89. Gefeliciteerd. Geweldig dat hier mag weer op mag stappen, op mag stellen. Vrije eigenaar, nummer 89. Ze was al kampioen van de 3-jarige merries en nu algeheel kampioen Schijndel 2024. En de reservekampioen Alma van Nora. De mooie 4-jarige merrie, stermerrie, die hier het algeheel reservekampioen werd en al eerder kampioen 4 jaar en oudere merries. Eigenaar krijgt overhandigd de sheriff en het boeket. Deze rubriek werd gesponsord door de Dembro Stables uit Mierlo. Daarvoor zeer veel dank. En dan is er een kampioensbord van KVS, wat zo gewaardeerd wordt om aan de muur te hangen. Het is uitgereikt door jong KVS-voorzitter Merle Slevers, die dat uit hoofd van KVS heeft overhandigd aan de familie van de Per. Trotse eigenaren van deze kampioen. Niet de eerste keer dat zij hier in de kampioensdenk staan met de algehele fokdagkampioen. Zij krijgen ook overhandigd en ik weet niet, sowieso natuurlijk ook een mooie teken. Maar vergeet ook het beeld niet, Jan Heijn. We vragen er wel eens deze keer. Er hoort ook nog een beeld bij. Ik zie dat niemand dat hele en we weten dat dat beeld wordt uitgereikt, aangezien het is er toch. Een bijzonder beeld dat gemaakt is door het kunstenaars-echtpaar Jean en Marianne Bremers, die dat aan ons hebben gegeven om als wisseltrofeedienst te doen. En elke keer opnieuw aan de winnaars mogen worden uitgereikt. Prachtig. En dan hebben we natuurlijk de reservekampioen, een mooie sjerp en een boeket. En natuurlijk de foto's. Ik zie de cover van het jaarboek en van de catalogus volgend jaar alweer voor me. Bijzonder om dit te mogen meemaken. Graag willen we dan alvast aandacht voor het Wilhelmus dat we willen spelen, willen laten horen. Als alle foto's genomen zijn en iedereen daar ook klaar voor is. Alle felicitaties zijn gedaan.
geef ze een applaus en we gaan, als iedereen afscheid genomen heeft van dit mooie moment, nog een mooie ereronde doen. Eén keer met het paard met het deken erop en dan graag ook nog een ereronde met het paard met het deken eraf. Laten we dat niet vergeten, dat daar dan ook de juiste foto's gemaakt worden. Ja, we hebben geluid. En ik wil het even op deze manier formeel afronden, alhoewel formeel. Ik wil even een heel groot compliment uitreiken aan Stan Derksen. Met de Olympische Spelen in gedachten heeft hij toch wel hier een Olympische prestatie neergezet. En een gouden medaille verdiend voor alle kilometers die hij vandaag gelopen heeft. Maar nu zien we hem helemaal in volle ornaat. De kampioen van 2024 en een supermooie merrie. Uit dezelfde moeder overigens liep nog een 3-jarige, hebben we ook nog gezien. En die deed het ook super. Een embryo. Maar ik wil in ieder geval de jury bedanken, maar vooral ook de vrijwilligers, want die stonden er in op deze warme dag natuurlijk ook allemaal weer. En geruisloos loopt dat dan en dat vind ik eigenlijk wel heel geweldig. Dus vrijwilligers, jury en bestuur hebben geweldig dat het allemaal zo vanzelfsprekend gebeurt en iedereen zijn taken kent. Bijzonder bedankt. Ik wens u natuurlijk met al die prachtige paarden en die kampioenen een hele goede thuisreis en heel veel succes ook in de toekomst met deze paarden. Alle bedankt en we hebben straks nog een nakeuring, maar ik hoop iedereen natuurlijk weer te zien in Nisse of respectievelijk hier in Schijndel 2025. Tot een volgende activiteit. Vergeet ook het symposium niet, meld u daarvoor aan en we gaan u zien op een volgende gelegenheid. Dank u wel.